heb zus aan het hart gelegen. Meer kom uit de zedeleer. Geef mij 3 dagen vastelavond. En nu geven we weer gas. Mijn vogel is gevlogen. Reuzenraad komt draait toch door. Die vis met gooi. En de nacht is nog zo lang. Roet in de roezen. Met de dikke jeep erop. En dan kregen we nu het tussenspul. In Maastricht. Maastricht, dat is niet breed maar lijn. Kijk, daar hebben we dat nestje. Midden in oude Lomeland. Op een bankje langs de Jeka. De roeie Jan gaat weer op stap. Maastricht is een goede koffie. Op het strand van Griekenland. En de trekmaan die gaat staken. Tonia, hoe is mijn beer? Morgen vroeg is alles anders. Ja, met reuven, friet en beer. En nu nog 1 keer van voor op af. In Maastricht. Op het friethof op een bank. Die heb zus aan het hart gelegen. Meer kom uit de zedeleer. Geef mij 3 dagen vastelavond. En nu geven we weer gas. Mijn vogel is gevlogen. Reuzenraad komt draait toch door. Die vis met goud niet te betalen. En de nacht is nog zo lang. Goed zien de roezen. Goed, dames en heren, ik ben even gaan testen voor volgende maand. Nou ja, dus deze maand al 22 mei gewoon voor live met de artiesten van de Artiestenreis 2021. En we gewoon naar Turkije, gewoon van, als ze het allemaal zo mag zien met de corona. En 22 mei gewoon weer live met al die artiesten. Die wat dan ook met gewoon. Dus ik ben al een beetje aan het testen of dat het allemaal deed. En ja, dus je zult me een aantal keer voorbij zien flitsen. Zodat ik dat goed kan testen. Zodat we dan een fijne stream kunnen hebben. Dus ga nog een plaatjes draaien. En dan gaan we nog wat weer testen. Hoi! In die stad. Als de op hem rust, kijk hij dich aan, je zwiene wou. Ik heb hem eens gevraagd, zitten die waren vol met knauw. Gangens naar den dag,
zei ze? Ken niet blijven doeren, kom uit de Polonaise. Wat zei ze nu, hè? Vasteloven vieren is dat alles wat ze wils. Ik versta dich niet. Kom gauw aan buffet, dan bestel ik thee geen pils. Kom gauw aan buffet, dan bestel ik thee geen pils. Toch mich maar een piepje. Hij was eens in de Alpen, daar heeft hij lang geloofd. En vroeg door naar die hutte, dan moesten ze daarop. Daar vloog hij gauw naar binnen en reed door mich het zo zout. Wollen ze een pilsje, nee, door mich maar ongehouden. Hoe ver kom nog even, het is goed geweest. Wat zei ze nu? Ken niet blijven doeren, kom uit de Polonaise. Wat zei dat nu, hè? Vasteloven vieren is dat alles wat ze wilt. Kom gauw aan buffet, dan bestel ik thee geen pils. Kom gauw aan buffet, dan bestel ik thee geen pils. Toch mich maar een piepje. Hubert ging in zetten, bestelde zich toch knauf. Ja, dat is een kruising tussen knien en tussen kolf. De ober vroeg aan Hubert gans door bak of leven half. Ik heb toch zwanger honger, ja, doch mich maar ongehouden. Hubert, kom nog even, het is goed geweest. Wat zei ze? Wat zei ze? Ken niet blijven doeren, kom uit de Polonaise. Huh? Vasteloven vieren is dat alles wat ze wilt. Kom gauw aan buffet, dan bestel ik thee geen pils. Kom gauw aan buffet, dan bestel ik thee geen pils. Toch mich maar een piepje. Wat? Huh? Wat zei ze? De patronaat knuppelen met Hubert en zoals je zullen gezegd zien, we een beetje de race al een beetje aan het promoten, maar ik ben restream aan het testen, of dat op Facebook loopt en tegelijkertijd op YouTube en op Twitch. En wat ik zo kan zien, werkt dat best goed. Dus, nou ja, dat is alleen maar goed, hè. Verdraai nog een beetje, tot zo. Beetje Turkse muziek, hè. Takmış koluna evin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sarma erkekliğe seni şımarık, değişti mi bu dünya? Çekmiş kaşına gözüne sürme, dudaklar kıpkırmızı kırtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması yok, inadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru,
patlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye, bak dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsam. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru. Worden die nou gans vergeten, wie schon het leven hekken zien. Al die schon metskes door hem gegeven, ach wat is het leven schoen. Die gaat worden lekker blond, rood of zwart, maakt niet zoen. Camoufleren is echt niet nodig, want die hebben zijn leuke stoel. Ik hou van die, ik hou van die, ik hou van die. Ik hou van die, ik hou van die, ik hou van die. Hun megen schouw, hun megen schouw, hun megen schouw. Ja gauw, kom doe niet zo flauw. Worden die nou gans vergeten, schoen het leven hekken zien. Al die schoen metskes door hem gegeven, ach wat is het leven schoen. Ik hou van die, ik hou van die, ik hou van die. Ja, ik hou van die, ik hou van die, ik hou van die. En van die, ik hou van die, ik hou van die, ik hou van die. Ja, ik hou van die, ja, ik hou van die, ik hou van die. Hun megen schouw. Hun megen schouw. Nel is weg, heb je het al gehuurd? Nu vreugd zich af de ganse buurt. Hoe Nel is. Zonder me gaat te zeggen, was ze weg. Boeren me wiegt nu altijd zo'n pech. In een grote auto, heeft er weggehaald. En nu zit ik te wachten, weet niet wat ik moet doen. Ik wou wat toch niet weet, want ze was zo schoon. Is er nu geen van de buren die niet ziet hoe Nel is? Iedereen die weet, zie was voor mij de vrouw. En iedereen weet achter die geen ander wou. Is er nu geen van de buren die niet ziet hoe Nel is? Overal gingen we samen heen. Zo'n vrouw heb je hier nog nooit gezien. Wie Nel is. Men wist mij de tussenuit. En ik wacht op haar achter de rood. Dat ik in een auto zie, of dat hij op mij doet. En
En nu zit ik geen te wachten, weet niet wat ik moet doen. Ik wou wat toch niet kwijt, want ze was zo schoon. Is er nu geen van de buren die mij zei, Boenelles? Iedereen die weet, ze was voor mij de vrouw. En iedereen weet ook dat ik geen ander wou. Is er nu geen van de buren die mij zei, Boenelles? Van haar had ik dat niets verwacht. Dat ze zo was, had ik niet gedacht. Wie nou is. Maar nu is ze weg en ik zit heen. Voel me zo alleen, geef me aan mijn brein. Die groeit een auto, die verdween. En nu zit ik geen te wachten, weet niet wat ik moet doen. Ik wou wat toch niet kwijt, want ze was zo schoon. Is er nu geen van de buren die mij zei, Boenelles? Iedereen die weet, ze was voor mij de vrouw. En iedereen weet ook dat ik geen ander wou. Is er nu geen van de buren die mij zei, Boenelles? Is er nu geen van de buren die mij zei, Boenelles? Ja, Leute, wat nog zien aan het kijken. Volgens mij hebben we niet meer veel kijken als we maar niet zo goed. Ik ben nog even gaan testen. Dus daarom draai ik een paar plaatjes. Maar je mag gerust blijven. Dus ik ga nog het plaatjes draaien. Liep echt zo beleven ik zag het als een nieuw begin. Jij gaf me wat ik nodig had, een arm om me heen sloeg jij. Ik weet precies wat jij nu voelt, was niet misschien wel zo bedoeld. Wij stonden beiden in de kou, maar nu hoor ik bij jou. Hou me vast vannacht, ga nooit meer weg en blijf bij mij vannacht. Wij horen bij elkaar. Ik heb je nu gevonden, want jij hoort bij mij. Hou me vast en blijf vannacht bij mij. Opende een nieuwe deur. Jij gaf het leven nieuwe kleur. Wij stonden beiden in de kou, maar nu hoor ik bij jou. Hou me vast vannacht, ga nooit meer weg en blijf bij mij vannacht. Wij horen bij elkaar. Ik heb je nu gevonden, want jij hoort bij mij. Hou me vast en blijf vannacht bij mij. Dicht bij jou voelt heel de wereld toch zo klein. Ik wil alleen maar bij jou zijn, want ik hoor bij jou. Ik hoor alleen bij jou. Hou me vast vannacht, ga nooit meer weg en blijf
vast en blijf vannacht bij mij. Hou me vast, waar dat van 7 ook een artiest die metgaat met artiestenreis. En zometeen zal ik gewoon nog een draaien van Nicky Bagen, die gaat ook met. Dus ik laat je nu even de poster zien. Dit is de poster van onze artiestenreis, een 10-daagse artiestenreis. Die van 21 tot en met 30 september zal zien in een 4-sterren all-in resort hotel in Siede. Voor €859 kunt je met gewoon. En dat is all inclusief natuurlijk, met drank en alles erbij, eten. Je kunt je inschrijven bij Artemis Tours in Maastricht, als je wilt met gewoon. En dat kunt je dan eventueel doen via www.artemistours.nl of via de gegevens die wat hij stoon. info@artemistours.nl. Voor even een plaatje draaien van Nicky Bagen. Buonasera signorina, buonasera. We gaan er nu vandoor, mijn lieve schat. Zeg de nacht nu maar gedag, oh buonasera. We hebben samen hier zo'n fijne tijd gehad. Morgen vroeg dan gaan we samen naar het strand toe. Om te wandelen langs de zee en in de zon. Aan de boulevard, daar gaan we lekker shoppen. Lieve schat, ik laat je hartje sneller kloppen. We zijn ver van huis, dus niemand kan ons stoppen. Buonasera, signorina, ik hou van jou. Buonasera, signorina, ik hou van jou. Papuda, puda, puda, bo, zitten wit, bo, zitten wit, bo. Buonasera, signorina, buonasera. We gaan er nu vandoor, mijn lieve schat. Zeg de nacht nu maar gedag, oh buonasera. We hebben samen hier zo'n fijne tijd gehad. Morgen vroeg dan gaan we samen naar het strand toe. Om te wandelen langs de zee en in de zon. En aan de boulevard, daar gaan we lekker shoppen. Lieve schat, ik laat je hartje sneller kloppen. We zijn ver van huis, dus niemand kan ons stoppen. Buonasera, signorina, ik hou van jou. Lieve schat, ik laat je hartje sneller kloppen. We zijn ver van huis, dus niemand kan ons stoppen. Buonasera, signorina, ik hou van jou. Oh Marie, oh Marie, ik word zo blij als ik je zie. Oh baby, ik wil bij jou zijn. Ik wil je kussen in de maneschijn. Oh Marie, oh Marie. Ik word zo blij wanneer ik je zie. Oh baby, ik wil met jou zijn. Hey Marie, hey Marie. Oh Marie, oh Marie, oh Marie, oh Marie. Hey Marie, ik word zo blij als ik je zie. Oh baby, ik wil met jou zijn. Ik wil je kussen in de maneschijn. Oh Marie, hey Marie. Ik word zo blij wanneer ik je zie. Oh baby, ik wil met jou zijn. Hey Marie, hey Marie. Hey Marie, hey Marie, hey Marie, hey Marie, hey Marie. Oh Marie,
Marie, oh Marie, oh Marie, oh Marie, oh Marie, oh Marie. Goed, dames en heren. Nicky Bagen, die gaat nog met. En de jongens zingt leuke platen, dus altijd leuk. Als ook Nederlandstalige artiesten met gewoon zoals Nicky Bagen en natuurlijk Zeeg van de Zeeben. En zoals ik het zien op de poster, gewoon weer op een artiestenreis in september. En als je zin hebt met te gewoon, kom gerust met. Het is altijd heel erg leuk op die artiestenreis. En we hebben drijffeestavonden, hoe het altijd heel erg feest is. En ene artiest die wat er ook altijd bij is, dat is dus vriend Theo Klaassen. En van hem gevraagd natuurlijk een pleetje te rijden. En de man, die maakt een janken. Dat kumper. Ne man mag niet janken, ook al heet heel verdriet. Een man mag niet janken, ook als niemand het ziet. Hij moet alles vergeten en zich niet laten gaan. Een man mag niet janken, nee, zelfs geen enkel traan. En de wet echt niet boeren. En vriendig zien gewoon haten. Men hield een voort. Dan wilst je toch heel even de eigen laten gaan. De ogen worden vochtig en de vuils op in zijn droom. Ne man mag niet janken, ook al heet heel verdriet. Een man mag niet janken, ook als niemand het ziet. Hij moet alles vergeten en zich niet laten gaan. Een man mag niet janken, nee, zelfs geen enkel traan. Verkering met een meisje uit de straat. En de best van haar gewoon houden. Goed, dames en heren, ik heb genoeg getast en ik zie dat het allemaal werk. Dus ik ga er nog een fijne avond wensen. En we zien ons vast en zeker 22 mei. Want 22 mei dan gewoon voor live. Voor deze artiestenreeks gewoon voor de promo houden. Maar daar gewoon voor nog een postje van maken en al. En kom ik er allemaal te huren. Dus 22 mei. Live via Facebook, YouTube en via Twitch. Komen we online met alle artiesten die wat hij nu ook op die poster stond. Op die poster wat hij zo links van mij staat. En dat is ten eerste natuurlijk Diego Leenaerts, Guus Niesing, Zeeg van Zeeben, Nick Gielissen, Theo Klaassen, Nicky Bagen. En ik zelf zal er ook zien voor de stream te verzorgen en nog het pleetjes tussendoor te draaien. Ik wens je een fijne avond en tot de volgende keer. Tot ziens.